Poppodium Romein in Ljouwert is dit weekend voor het laatst. Met een tweedaags festival nemen muzikanten en bezoekers afscheid van het podium dat verdwijnt uit het kerkengebouw en verder giet in de nijbouw onder het harmoniekwartier. Nog een heel waard Romein oprichten, het eerste serieuze poppodium van de Frieske Haardstad. Het is natuurlijk vanaf het begin dat ze als poppodium gestart zijn echt een stimulans geweest om de popcultuur in Leeuwarden naar een hoger plan te krijgen. En in die zin hebben ze een hele belangrijke rol vervuld. Medewerkers en vrijwilligers van Romein nemen met mengde gevoelens afscheid. Ik ben hier 9 jaar lang elke dag heen gefietst en ik ken alle hoekjes en gatjes ken je wel. En het is natuurlijk uniek, straks als Paradiso in Amsterdam weer maar vergelijkbaar is, zal dit zeggen. Ja, het is ook een beetje saai. Binnen oude kerkenbankjes die je ziet, binnen de authentieke elementen. Ja, dat is natuurlijk in Negenbouw net zo. De verhuizing naar het nieuwe poppodium Neushoorn bij het harmoniekwartier houdt meer mogelijkheden. Ze mogen langer riepen blijven. Ik hoop wel dat ze daar nog weer meer dan hier ook extra ruimte krijgen. Bijvoorbeeld in dingen als bredere programmering, langere openingstijden. Zodat je gewoon meer kunt doen ook op terreinen waar je hier eigenlijk tot nu toe weinig aan hebt kunnen doen. Hè? Dingen als dance en hiphop. Maar we kennen nooit iets met dance, want dat is natuurlijk in de nacht altijd. En ja, dan om jij weer ophouden, had ik geen nut. Dat hebben we wel proberen, maar er komt gewoon niemand. Dus, en dan straks in Neushoorn kunnen we dan tot 11:04. Ja, dat is perfect. Ja, dit is even een laten zien hoe de nijbouw wordt. Dat weten we dan eigenlijk. Maar verder is het wel jammer dat dit tegen gaat. Ik vond het al een prachtig mooi plakje. Het werkt voor mij de enige reden dat ik nog ooit in het kerk gekomen ben. Dat is al helemaal mooi. Hè?